Het is vandaag precies 75 jaar geleden dat de stad Groningen werd bevrijd. Dat zou uitgebreid herdacht worden, maar door de coronamaatregelen zijn veel activiteiten rond de herdenking van de Tweede Wereldoorlog afgelast. Toch was er één onderdeel dat wel gewoon door kon gaan. De Stadsbeiaardier speelde vandaag in de Martinitoren speciaal een uur lang muziek uit de tijd van de bevrijding. Dat is fantastisch om dat te doen. Dat je als stadsbeiaardier hier muziek mag maken voor de stad en je muziek moet uitzoeken bij de gelegenheden die zich aanreiken. En ja, dat was vandaag 75 jaar bevrijding. En dat was exact op het moment dat de Duitsers het commando overgaven aan de Canadezen om 12:30 op 16 april 1945. Nou, het is nu precies 75 jaar later en precies op die tijd heb ik het O Canada gespeeld. Omdat de Canadezen natuurlijk Groningen hebben bevrijd en ook mijn voorganger Jacob Everts, de stadsbeiaardier die tijdens de Tweede Wereldoorlog hier speelde, die speelde bij de binnenkomst van de Canadezen ook het Canadese volkslied. Nou, dat heb ik 50 jaar later ook een keer gedaan toen de Canadezen hier op bezoek waren en vandaag de dag, 75 jaar later, doe ik dat weer. Dat wordt erg op prijs gesteld, vooral ook voor Canadezen die weer langskomen om te zien waar ze vroeger hebben gevochten. Dat heeft ook al eens een keer tot een uitnodiging weer geleid. Ik heb eens een keer in Toronto een concert gegeven en daar was in een ruimte was een memorial window waarbij de pastoor die met de soldaten mee was gegaan in de oorlog, alle stukjes glas ook van de Martinikerk had bewaard, van de ramen van de Martinikerk, en die was in een gedenkraam was dat glas terechtgekomen. Dus daar kon je nog een stukje glas zien wat uit de Tweede Wereldoorlog hij hier had meegenomen. Heel bijzonder. Wij zijn hier bij het gelui van de Martinitoren. Daar hangen 13 imposante klokken en daar is eigenlijk nog wel een verhaal over te zeggen. In de Tweede Wereldoorlog was er een ortscommandant die in het gevreesde Scholtenhuis hier vlak naast staat. Maar die vond het carillon heel bijzonder klinken en daar maakte Jacob Everts dankbaar gebruik voor. Hij had overigens nog een list. Hij speelde heel veel Nederlandse liedjes die hij even voor van een Duitse titel had voorzien. En dan zei hij tegen kent u dat niet? Dat is een Duits volksliedje. Maar de mensen in Groningen die wisten wel beter. Die hoorden daar hun bekende liederen in. En daarmee stak hij hun ook een hart onder de riem. Maar op een gegeven moment zouden ook de klokken van de Martinitoren gevorderd worden. En toen zei hij, nee, de ortscommandant heeft gezegd het carillon dat mag blijven hangen. En toen had hij met de uurwerkmaker een truc bedacht. Hij had die klokken aan het carillon verbonden. En zo zijn de luidklokken van de Martinikerk ook bewaard gebleven in de oorlog. Die zijn er helemaal niet uit geweest. Dat is eigenlijk een heel bijzonder detail van onze toren. Eigenlijk alle klokken zijn uit de torens gehaald, maar een deel is teruggekomen. Ik geloof dat in Friesland en Groningen praat je over iets meer als de helft is teruggekomen. En dat heeft te maken doordat de Duitsers klokken indeelden in A, B en C klokken na hun leeftijd. En omdat wij hier in het noorden heel veel oude klokken hebben, zijn die gelukkig bewaard gebleven. Vrijheid moet je altijd blijven herdenken. En ja, dat doe ik dan. Elk jaar probeer ik om 16 april heen er enige aandacht aan te schenken. Want toen is Groningen bevrijd. En natuurlijk herdenken we de bevrijding van Nederland op 5 mei. Maar dat is een algemene herdenking. Maar voor de stad specifiek vind ik toch belangrijk dat wij ook iets met de geschiedenis blijven houden.